Van akker naar bakker, dat is ontstaan eigenlijk door 2 mannen uit Elslo die bij ons kwamen en die vroegen of wij rogge wilden malen. Karel Brouwer in Elslo die heeft al wat akkerbouw. En ik zei ja, rogge, wij malen met tarwe. Dus tarwe hadden we dan liever. En, dus dat hebben ze ook gedaan. Hebben ze tarwe gezaaid en dat zijn we gaan malen. En ja, dat ging hartstikke goed. Het project van akker naar bakker is, het zegt het al, van akker naar de molen. De molen die maalt het. De bakker die bakt er brood van. Maar we hebben nog een 4e tak, dat is de biodiversiteit. Net voor de coronatijd is het begonnen. Ik ken boer Karel vrij goed en we hebben ze lopen brainstormen van wat kan hij met zijn land. Hij dacht wel om granen te gaan verbouwen. En toen hebben we het idee gehad om eens een keer contact te zoeken met de molenaar. En zodoende zijn we in contact geraakt met de molen in Makkinga, de molen de Wijert. En is het idee eruit voortgekomen om hier tarwe te gaan telen en dat op de molen te gaan malen. En vervolgens klopte er ook nog een bakkerij aan bij de molenaar. En toen hadden we eigenlijk alle partijen bij elkaar om dit project te gaan starten, van akker naar bakker. De biodiversiteit vinden wij gewoon heel belangrijk. En er zijn in Nederland meer projecten die gaan over van akker naar bakker. En dan zie je vaak dat er gewoon tarwe wordt geteeld, dat gaat naar de molen en dat wordt dan een broodje van gebakken. Maar wij vonden het echt een plus om ook te denken aan onze medemens. En de medemensen zien wij dan als de flora en fauna, om daar ook wat extra's voor te doen. En dat vinden wij een stukje meerwaarde in dit project. Dus niet alles maar tot aan de slootrand bewerken, maar ook oog hebben voor de biodiversiteit en daar ook echt aan te werken. En dat is volgens ons is dat ook hard nodig. We staan nu op ons perceel met tarwe. Afgelopen winter spraken wij met Dennis Worst. Die gaf aan dat wege het succes van het project er eigenlijk wat meer hectares graan nodig waren. En die vroeg of wij belangstelling hadden om misschien een hectare graan te telen. Ja, het is natuurlijk heel mooi dat je zo met elkaar lokaal een mooi product kan maken. Het is natuurlijk wel, we zijn een gangbaar bedrijf en we hebben toch een bepaalde productie nodig. En ik dacht eerst wel van ja, je offert eigenlijk een stukje land op, maar nu zie ik dat toch wel wat anders. Het is leuk voor de bijen en een stukje ervaring voor ons en hoe zeg je dat, een soort uitdaging om dat aan te gaan, zeg maar. Het plaatje is hier ook mooi, vind ik. Je hebt daar de ijsbaan, de stoppelpoel liggen, zeg maar, en dan hij ziet hoe dit perceel hiernaast, hoe dat mooi stond te bloeien. En dit spul, de tarwe er dan nu bij en daar de kruiden. En, voor de biodiversiteit is het wel is het mooi. Het is gewoon, we Wilco net ook al zei, het is een leuk project, een mooi project dat het allemaal lokaal is, zeg maar. En ik vind het dan ook wel weer leuk dat je straks bij de bakker, dat het dan helemaal je eigen brood is, maar in ieder geval jouw land heeft daaraan bijgedragen en jouw werk heeft eraan bijgedragen dat dat brood daar in de winkel ligt. Nou, dat vind ik dan wel grappig. Nou, ten eerste bakken wij al onze broden met graan geteeld in Nederland. Maar voor één specifiek brood, de Wijert eigen, gaan we nog een stapje verder. En dit wordt gemaakt van graan dat is geteeld in de gemeente Oost-Stellingwerf. Dus echt super lokaal. Nou, onze klanten reageren super goed op het Wijert eigen brood. Het is natuurlijk een trend, het lokale, en daar spelen wij ook heel erg op in. En wij hopen daarmee ook dat het normaal wordt. Dat mensen gaan zien dat we heel veel dingen uit Nederland kunnen gebruiken om hier daadwerkelijk ook op te eten. En dat we gewoon een hele rijke landbouw en dat we dat hier allemaal in huis hebben. De hele keten is eigenlijk inzichtelijk en dat is ook wat het zo mooi maakt. Je kan precies zien op welke akkers het verbouwd wordt in de gemeente Oost-Stellingwerf. Daarnaast weten we in welke molen het gemalen wordt, namelijk de molen in Makkinga. We weten in welke bakkerij het geproduceerd wordt, in de bakkerij van de Bakkers van Verloof. En ik zie ook nog aan welke klanten het wordt meegegeven naar huis. Dus dat vind ik gewoon een heel mooi idee, dat van de graankorrel tot aan het brood wat bij mensen thuis ligt, volledig transparant is. De betrokkenheid is veel meer. Je kunt de akker, je kan op het fietsje langs de akker fietsen waar het graan groeit. Je kan op zaterdag hier kijken waar het meel wordt gemalen, of het graan wordt gemalen tot meel. En bij de bakker kun je brood halen en die heeft ook open dagen dat het hele bakproces kan zien.
Dus je bent een stukje bewustwording van waar het voedsel vandaan komt. En ja, de betrokkenheid, en dat vinden de klanten ook wel heel mooi waar we mee bezig zijn. En mijn droomscenario is eigenlijk ook dat we steeds meer producten uit de streek gaan eten. Waarom doen we dat niet? Ja, omdat het vaak veel duurder is. Maar het is toch van de gekke dat we overal eten vandaan halen wat veel goedkoper is. Wat van alles wordt toegevoegd. En hier, je haalt meel op, je hebt een natuurlijk product. En dat is toch het mooiste wat er is. En dat zou eigenlijk ook goedkoper moeten zijn. Dus mijn scenario is terug naar de streek. Het geld blijft ook in de streek. En laten we hier een hele mooie streek van maken in de Stellingwerven. Met prachtige akkers, met bloemen ertussen waar de vlinders en de vogels fluiten. En waar we ook eten van afhalen. Nou, dat is mijn droom. Dat over een jaar of 10, 20 meer is dan wat wij nu hobbymatig doen.